Het is tijd voor het laatste nieuws uit de vastelavondswereld. En daarvoor gaan we over naar Robert Deurenberg in het TVLF-café. Robert, we gaan voor vandaag. Ja, absoluut. Afgelopen weekend waren we bij de Hoender in Maasbracht. Door Trooi het aaie prins Trooi de Aaf. En natuurlijk werd er door een nieuwe prinspaar voorgesteld. Maar bijzonder was dat de uitroeping werd verricht door Henk Hover. En waarom dat is, dat gaat genoeg zijn. Ik zou zeggen, kijk naar de film en het zal ook duidelijk worden. Hoop ik. Komt in de wolken, de naas en de wind. Groot wie nog niet, en ze blieb wie een kind. Stoer stuit de steek, vier wappert spien weg. Hoe het nog eens prins te zijn, wil ik zo heen. Ik drui, net ik strui wie een drui. Van carnaval, roep allemaal met zich. De kop in de wolken, de naast in de wind. Het weer op niet, en ze bleef weer bekend. Stoer stuit de steek, vier wappers wie een ver. Moet nog eens prins te zijn, wil ik zo weer. Stoer stuit de steek, vier wappers wie een ver. Eén keer prins te zijn. Ik ben heel erg trots, want ik mocht ze aankondigen en daarna zingen we samen verder de enige echte prins en prinses van de Hoender, Maasbracht. Ze stond niet achter u, je redt ze vast al herkend. Hier zijn ze, Prins Kevin en prinses Romy. De kop in de wolken, de naast in de wind. Geluid wie nog niet, en zo hier een kind. Stoer stijgt de steek, vier wappers niet ver. Hoe is nog eens prins te zijn, weer een zwart. Eén keer prins te zijn, weer ik zwart. En dan wil ik vragen aan de Joekskapel, zonder drank, geen drank, voor een muzikaal intermezzo gedurende het optreden van ons nieuwe prinsenpaar. En dan zijn we heel dadelijk bierkruk.
Dat was bijzonder. Een prins doet erop. Heb ze dat eerder gedaan? Nee, en ik doe dit normaal ook niet, maar ja, het wordt een speciaal verzoek. Dus ja, dat kan ik niet op zeggen. Nee, ik heb het nog nooit eerder gedaan. Nee. Zijn het bekenden van deze prinspaar? Ja, bekende. We herkennen elkaar, want de prinses en ik komen uit hetzelfde dorp. We komen allebei uit Echt, we wonen allebei in Echt. Ja. En die wordt dan zomaar in Maasbracht prinses. Het kan allemaal zomaar gebeuren. In Maasbracht kent dat, ja. In Echt is dat moeilijker, denk ik, maar in Maasbracht kent het wel. Maar superleuk, toch jonge lui, altijd goed. Eerst dan gaat hij hier een prins in Maasbracht. En dit is een jongen, hè? Weet je wie het er is? Ik heb echt geen idee, maar luister, jong volk voor de vasteloven is altijd goed. Als we allemaal oud waren en er komt geen jong volk meer bij, sterven alle tradities uit. Hè. Dat willen we niet. Hè. Wil ze nog gaat zeggen, even snel. Jongens, proficiat, maak er een chic seizoen van, maar kom maar zo wel een keer tegen. We hebben het lang geheim moeten hij, of niet? Ja, vanaf augustus. Toen wist je het al. Toen wisten we het al. Ja. Dan mogen ze niks zeggen. Helemaal niks. En is het wel. Mijn ouders wisten het. En mijn ouders. Die zouden erbij weggevraagd worden. Dus. De adjudant natuurlijk. Ja, de adjudant. Ja, dat was het eerste wat we gelijk over nou hebben gedaan. Deze 3. Beter kunnen we niet hebben. Echt niet. Je zit ook prins en prinses in het echte leven, wat ik al bijna zeggen. Hè? Je hoort bijeen, hè? Wij horen bijeen, ja, absoluut. Kunt je je even voorstellen, bij hem zit je? Ik ben Kevin Peters, 24 jaar. Kom uit Brachtbeek. Werk bij Scapino in Echt. Ik ben Romy Snijder, 21. Ik kom oorspronkelijk uit Echt. En ik doe het CIO's en werk bij de SAP. Je zit ook een stelletje, hè? Woont je er al samen of dat niet? Nee, nog niet. We zitten eigenlijk... we zitten wel 24 uur per dag, 7 dagen in de week bij op een lip. Maar we wonen nog niet officieel samen. Dat is maar goed ook, dan kunt je wel het hele seizoen goed volhouden, denk ik. Ja, absoluut, zeker. absoluut. We houden het al een jaar en een week vol en we houden het ook wel 100 jaar vol. Als het zo gaat wie het nu gaat, komt dat vast wel goed. Dus je gaat elkaar ook steunen deze vastelavond. Ja, Tuurlijk, absoluut, tuurlijk, absoluut. Beter dan dit kan ik niet hebben. Ik ga al wat je kunt verwachten, zo, wat er op een gaaf komt. Ja, een van onze adjudanten, Brian, die is oud-prins geweest. Dus Ja, die werd en dan wel, ben ik adjudant geweest, dus ja, beter dan dit kan ze niet hebben. Dus ja, chic, geweldig. Nog even voor de uitroeping verzoeken Henk Hover even voor ik zingen. Dat heeft zich gevraagd. Ja, die had je gevraagd. Ja, best wel een speciale band, want het ooit is een liedje wat hij net had gespeeld. Dat is ook op een begrafenis gekomen van een immers wat hij gekost. Dus dat vond ik wel heel speciaal als ze dat goed zingen. En dan nog live gezongen, hè? Door de... Ja. Ja, super vet. Beter kan ze niet hebben. Ten slotte, dat moet ik altijd vragen. Heb je een motto of een spreuk? Absoluut. School en werk aan de kant, samen los in een prachtig land. Ja? Ja, Anton. Nog een voor de vriend. En nog een. En voor de vriendin, ja. Oké.